Tot zover het amateurvoetbal. We gaan over naar een hele andere sport, namelijk tennis. Afgelopen zondag begon de voorjaarscompetitie. Deze sport zit hier niet druk op TV11. Toch is tennis nog altijd een van de meest populaire sporten ter wereld. In onze regio wordt tennis in competitieverband gespeeld tussen teams. En het eerste team van RTC Nip Oetermeun is de afgelopen jaren bezig met een opvallende opmars. Dit seizoen speelt het team dat haar toeshonk heeft bij Kasteeltje Hattem voor het eerst sinds heel lang weer in de hoofdklasse. Het op één na hoogste niveau. Afgelopen zondag ging de boetecompetitie weer van start. Onze aanvoerder Mark Merrie heeft dan ATP gespeeld. Op het moment is Laura Heinrichs, die is de top 1000 WTA binnengestroomd. Dus die zijn allemaal aan de weg aan het timmeren. En Mats Hermans zoekt ook de uitdaging om zijn eerste ATP-punt te halen. Dus iedereen is wel bezig met behoorlijk niveau tennis. En een aantal die willen eerst hun eindexamen behalen en dan ook fulltime tennissen. Dus. Is het ook vooral jong talent wat jullie bij die eerste team zal halen? Nick Vaassen is Debbie Gach. Dus wat dat betreft zijn dat wel twee mensen jonger die steeds meer gaan komen en die uiteindelijk zich WTA en ATP willen laten spreken. Ja. En is het dan ook zo dat als je dat eenmaal bereikt, is dan de club wat te klein voor je? Of kun je dan gewoon hier blijven tennissen? Nou, ik denk dat we ze eventjes kunnen houden, zoals een Laura Heinrichs. Maar zouden ze echt hoger opkomen, dan wordt het natuurlijk moeilijk hier in het Limburgse. Dan zal inderdaad zodanig zijn dat Duitsland en dergelijke, die gaan er flink aan trekken. Dus dan zal het voor ons als club wel moeilijk zijn, ja, absoluut. Maar mooi dat er wel nog doorstroming mogelijk is, ook vanuit Roermond. Absoluut, absoluut. En hier in de omgeving, en je moet dan al door heel Limburg kijken eigenlijk, om dat een beetje af te dekken. En dat heeft Nip ook wel als ambitie om te zorgen dat ze de grootste club van Limburg worden. Je hebt zelf ook al een indrukwekkende carrière achter de rug. Hebben ze al op hoog niveau getennist. Mooi om te zien dat het hier in Roermond ook de kant op gaat met de jonge talenten. Zeker leuk om te zien. Mijn ambitie uit het verleden, ja goed, die merk je toch dat dat erin zit, dus dat hebben ze nog steeds. Ja, en dan is het leuk om te zien dat er een aantal goede spelers bij de club zijn. En ook blijven gelukkig een aantal. Ja, die dus groeien en dat we op dit moment hoofdklasse kunnen spelen is heel erg goed. Maar het is ook een hoog niveau binnen Nederland, dat is de ene hoogste klasse. Ze zit nog maar één stapje boven. Dus dat hopen we dit jaar vast te kunnen houden en de klasse te behouden, ja. Absoluut. En dat geeft zelf al aan, je hebt zelf ook een beetje een rol in de zin van, ja, je speelt wel met, maar het is ook een stukje coaching. Kunt je daar wat meer over vertellen? Ja, nou goed, ik heb natuurlijk wat ze zegt, heel veel jaren ervaring. Natuurlijk ook met 41 jaar niet met fysiek om 3 wedstrijden de kracht te kunnen trekken. Goed, en de jongens zijn natuurlijk zo ver inmiddels dat ze zich voorbij gaan. Maar goed, ze wil wel zeggen met ervaring dat ze veel kunnen toevoegen aan hun spelplan, aan de stukje instelling op de baan, neven de baan. Ja goed, ze zijn gewoon natuurlijk op dat niveau en in de fase hoe ze zitten van hun carrière, hoop ik dat ik iets mocht aanvullen. Ja. Daar zitten dus mensen bij, hoorden van de trainster, die misschien ook wel richting ATP gaan. Daar hebben ze zelf ook ervaring met volgens mij. Ja, klopt. Inderdaad, Laura is iemand, de eerste dame die dat al duidt, die ook wel op de WTA-lijst stuit. Ja, Mats is er, Nick is er, en Sizou Bergs komt er dadelijk bij als speler, die speelt ook ATP. En ja, goed, ik heb dat jarenlang gedaan, goede ranking gehad, dus daarmee ook een stukje ervaring. Hoe ik ook wel zien bij de spelers hoe ze aan kunnen werken en wat nodig is om een stapje te kunnen zetten op die ATP-ladder. Ja. Trainster van willen eigenlijk de beste club van Limburg worden. Wie gaat je dat realiseren? Ja, hoe een stukje breed te bouwen inderdaad. Het gaat dus zeker niet alleen maar om het eerste team hier, maar het is natuurlijk wel altijd een heel mooi uithangbordje voor de club ook. Maar je moet ook kijken dat ze eronder een bepaalde piramide hebben eigenlijk. Dat er voldoende jeugd onder zit. En dat steeds breder wordt. Dat ze voor het eigen talent ook straks in het team kunnen aanvullen. Dat is natuurlijk zo op het moment dat iemand echt doorgroeit en echt heel goed wordt. Dan is het moeilijk om te houden. Maar het is voor de club van belang dat ze breed hebben. Ja, en dan even een stukje gezelligheid. Dus het moet ook samen kunnen, denk ik.